Welkom studenten van HAVO 4. Welkom bij dit filmpje over de oorzaken van 30 mei. De oorzaken van 30 mei 1969. 30 mei 1969. De oorzaken van de opstand van 30 mei, de economie. Dus hoe kon op Curaçao een vakbondsdemonstratie uitlopen tot een complete lantamento, een complete opstand, een rebellion? En welke gevolgen qua consequentie had deze opstand in lantamento ook hier voor Curaçao en de overige eilanden? We bekijken eerst samen de gebeurtenissen en de ontwikkelingen van voor die lanti 30 mei 1969. Ja? Laten we kijken naar de eerste vraag. E pergunta: beschrijf de werkgelegenheid in de olieindustrie op Curaçao in 2 zinnen. Dos frasen aan. Describi werkgelegenheid, hoeveel werk, quantidad de trabalho, in 2 zinnen door gebruik te maken van de aantallen in de tabel op de vorige pagina. Dus deze tabel die je hier ziet, die moet je gebruiken. Van 1953 tot 1968 en de periode daartussenin. Laten we kijken naar de vraag en het antwoord. Begin jaren 50 werkten er bijna 19.000 mensen in de olieindustrie. Op de gehele bevolking van die tijd waren dat ontzettend veel mensen. Hoop je maar zenden durante tempo E. Eind jaren 60, vind je aan 60, waren dat er nog maar iets meer dan 5.000. 5.000. Begin jaren 50, 19.000. Dus begin jaren 50, bijna 19.000. En eind jaren 60 waren het er nog maar iets meer dan 5.000, zoals je hier kunt zien. Goed, Mirelle? Dus dat zie je hier terug. Eind jaren 60 waren het er nog iets meer dan 5.000. Dan vraag 2. Die mag je zelf doen. Pergunta 3. Leg uit, explica die con, na verloop van tijd, concurrentie voor de raffinaderijen op de ABC-eilanden groter werd, mas concurrentie, en de kosten, Isheng, pa production, daarbij mas cresce. Daarbij mas. Ja, het ging omhoog. De cresce. Isheng, pa production, pa eoli, de cresce. Kijk daar contestar aqui. In de rijke landen, país na riqueza, por ejemplo, Amerika, por ejemplo, Hollanda, waren ook raffinaderijen gebouwd. Dat is de eerste zin. In de tweede zin, aardolie moest nou ook uit andere landen worden gehaald om te raffineren, want Venezuela verwerkt een ruwe aardolie nu steeds meer in eigen land, proprio país. Dus in de rijke landen zoals de VS en Nederland waren ook raffinaderijen gebouwd. En aardolie moest nu ook uit verre landen gehaald worden om te raffineren, want Venezuela verwerkt een aardolie steeds meer in eigen land. Vraag 4. Leg uit waarom mechanisering en automatisering is een dictionario. Gebruik een woordenboek. Als je niet weet wat deze woorden betekenen, leg uit waarom mechanisering en automatisering de olieindustrie op de ABC-eilanden, dus ook op die van Curaçao, veel geld bespaarde. Ik contesta. Mechanisering en automatisering bespaarden de bedrijven veel geld, want nu hoefden zij minder salaris uit te betalen. Ja, of ze hoefden minder uit te betalen aan salaris. Ja, dus ze hoefden minder salaris uit te betalen, aan hun arbeiders. Ja, dus ze hoefden minder salaris uit te betalen eigenlijk aan hun arbeiders. Trahadonan. Dus ze hoefden minder geld uit te betalen aan hun arbeiders. Op deze manier van mechanisering en automatisering konden de raffinaderijen genoeg winst blijven maken. Ja, genoeg winst blijven maken. Winst significa profit.
Ja, Ganashi, significa winst. Dus door mechanisering, door automatisering, konden de raffinaderijen genoeg Ganashi, genoeg winst blijven maken. Pregunta 5. Welke twee groepen op Curaçao verloren als eerste hun werk in de olie-industrie dankzij mechanisering en automatisering? Dat waren de buitenlanders van heel de wereld en de Antillianen. En vraag 6, dat is de laatste van deze video. Nombra e motivo, waarom weinig, in het begin nog niet veel Afro-Curaçaonaars hun werk verloren dankzij mechanisering en automatisering. En waarom is dat? Er kwamen voor de Afro-Curaçaonaars speciale regelingen, een heel belangrijk woord om je antwoord te verwerken, speciale regelingen, zodat ze pas op een later moment hun werk verloren. Dus het verliezen van hun werk gebeurde voor hun pas op een later moment. Dus op een later moment verloren ze werk. Dus er kwam voor de Afro-Curaçaonaars, speciale regelingen, zodat ze pas op een later moment hun werk verloren. Esse aqui está contestar para a pergunta 6. Dus nummer 1 motivo, waarom weinig of in het begin nog niet veel Afro-Curaçaonaars hun werk verloren dankzij mechanisering en automatisering. En er kwamen voor de Afro-Curaçaonaars speciale regelingen, zodat ze pas op een later moment hun werk verloren. Ik hoop dat dit een duidelijk filmpje was. Ayo y take it out.